Jasper en Hendrik binnen op jacht, maar zonder geweer. Er wordt joet alleen maar jagen op data. In de gebieden rondom de Westereen telt het duo wildsoorten likos hazen en fassanten. En ze zijn er net de enigen. Rondom in de provincie binnen joet naar schatting 400 jagers en vrijwilligers in spier voor de landelijke wildtelling. Vorig jaar toen we aan het faunabeheerplan jacht, we aan net goedkeurd door gedeputeerde staten. En dat komt omdat we tellen willen, maar onze tellingen die we net gevalideerd door het CBS, het Centraal Bureau voor de Statistiek. En toen had de jaarsvereniging gezegd van we tellen al jaren met z'n allen en we doen dat best goed, alleen nog het kan beter. Nou, en we hebben ze zodanig ompast, die protocollen, dat ze nog gevalideerd binnen. En ja, we tellen, zoals het jongen op een hele eigenlijk eenvoudige manier. Zit je daar in een hazen? Zie je dat? Ja, dit ben grauw. Ja, dit ben grauw. Ja. En daarachter zit ik nog hier. Ja. Dus dat is 4. Je weet vaak wel wat in het veld omspoekt. Alleen je komt met in het veld, de rust is er is geen verstoring nog. Je riet het veld in en je ziet om je heen. Je ziet al het wild mooi nog om hebben hazensjoy, je ziet de gwozen. Dat is gewoon een heel andere belevenis. Het is leuk. En de rust, maar ziet ik, ja. Dik een oren binnen ze dwanden mij de telling. En ze vinden het misschien nog wel mooier als de jacht zelf. Dit is Giel van de Goor. Ja, klappers. Het zijn al die van die gele baltjes. Ja. 23 hazen, een dikke 30 kraken, die ben ik heel talrijk. Heel soort wilden die we zien, verzand, eigenlijk hebben we van alles wat zien. We hadden geen wedstrijd in, want het jouwt dan ik, want het water is dat eerder. Dus je kan wel van alles vertellen, maar we zien het allebei. Dus, Ze gaan zorgvuldig te werk, want de data kan vertellen hoe het gaat met de verskaten soorten. Door deze stekproef door we aanstaan en skiemen nog weer een keer. We tellen jong met een warmtebeeldcamera, daar hebben we een soort pilot van. En dat willen we toch eens zien van, hey, wat is nou het verschil eigenlijk? Hè? Want nu hebben we een protehases jongen, maar ik kan die nou wel vertellen dat het misschien wel verdubbeld wordt met de warmtebeeldcamera.